Jorn van de Dembro Stables komt uit het verkort onderzoek. Het is een imponerende verschijning die goed in het model staat en veel ras bezit. De imponerende, zeer ras-typische hengst is al zeer succesvol uitgebracht in de lichte toer en kan zich met scores boven de 70% goed meten met de top van het nationale dressuur. Jorn was dit jaar gekwalificeerd voor de Nederlandse finale van het wereldkampioenschap jonge dressuurpaarden, maar werd helaas niet toegelaten tot die finale. In september in Kootwijk is hij nog gehuldigd als kampioen van de Alraco KFPS kampioenschap dressuur. De hengst heeft ook deelgenomen aan de centrale onderzoeken van 2012 en 2013. In de jaren hierna heeft hij zich geweldig doorontwikkeld. De gastruiter roemde zijn looplust en inzet. Jorn bezit een sterk gebruik van het achterbeen. Hij is heel fijn te bewerken en loopt gemakkelijk door de proefonderdelen heen. Kan gemakkelijk schakelen en heeft talent voor piaf en passage. Hij kan heel gemakkelijk zijn gewicht overnemen op de achterhand en kan ook heel gemakkelijk changeren. De moeder van Jorn is een kwaliteitsvolle merrie van Maiko met een ibop van 77,5. Zijn vader Jorn heeft zich ook in de dressuur bewezen. Gezien de kwaliteiten van de hengst zelf laten wij hem graag toe in de fokkerij. Hij kan instelling en dressuurkwaliteiten in de fokkerij vastleggen, zoals het achterbeengebruik, aanleg voor piaf, passage en galop. Moeders dienen wel een correct voorbeen te hebben. Jorn van de Dembro Stables wordt ingeschreven onder de naam Elias 494.